wel leuk gedaan. Maar de bloemen hebben het zwoer. Goedemiddag. Goedendag. Hoi. Bent u de tuinman? Ja. Hendrik Jan. Hendrik Jan. Hoi. Ralf. Hoi. Hoi. Hebben wij elkaar niet eens ontmoet? Ja, ik is wel bekend filmen. Heeft toch ook wel eens in een andere tuin ergens? Die Lokentuin, ja. Ja, Ja. maar dat is in... In Jaar is dat, hè? Daar bij de gevangenis, jeugdgevangenis. Ja, die is echt fulltime... Ja, dat moet wel, ja. En met zo te houden, inderdaad. Maar wat een geweldig leuke tuin. Ja. Is dat nee? Wat blijft? Is dat een nee-tuin? Of is dat al langer? Dus sinds januari wordt nog gans grond. Of gans weiland. Dus dit is pas het eerste jaar dat er gaat We staan? hebben op dat stuk van nog moeten onderhandelen. Wieso? Want er waren een paar stuk dat en dat ook nog te bieden kregen. Dus echt veel te ver heb ik in het begin wordt het al maart. En toen is de ganse grond nog bewerkt moeten worden. Eigenlijk staat de cameraman op een plek waar hij eigenlijk niet meer stond, of al? Ja. Pascal, nee! Je verdeeft het wel. Ja? Ja. Wat zien dat? Wortelen? Zomerwortel inderdaad. Kijk. Hebben we hier nog... Ik zocht dat er ook... snijbiet. Is dat niet snijbiet? Ja, klopt. Ja, hè? Ja. Want daar heb ik namelijk zelf ook. Ja, En dat is wat heel veel mensen niet weten. klopt. Klopt. Daarom geef ik het ook, omdat het toch iedere keer terug weet, geef jullie altijd met hem te proberen. Je kunt ze eigenlijk best veel mee doen. Je kunt ze stomen, je kunt ze een beetje bakken, je kunt ze een roerij maken. Lekkere soepjes, kunt ze er ook van Ah ja? maken. Ja. Dus ja. En dan heb je veel schaduw van de boom. Dus dat is wel handig voor zo gaat als spinazie, snijbiet, wat snel shut en met de warmte. Ja, over de warmte gesproken. Is dat nou toevallig dat ze even zoet? Of? Want het is nou eigenlijk geen weer om in een tuin te werken. Ik doe even gaat en dan ga ik weer even zitten en dan doe ik weer gaat en dan ga ik weer even zitten. Moet toch weer. En ben je weer bij Sticht in Dienst? Ik heb het zelf opgericht dit. Dus niet alleen heen, maar ook achter? Bij Lokentuin heb ik gewoon als vrijwilliger met gewerkt. Maar dit is echt die eigen plek? Dit is mijn eigen tuin en dat heb ik samen met Ashwin Gulikas van het Danemer Groeven restaurant. Heb ik dit opgericht, ja. Oh, en de groentes van hier die gaan zeker ook naar het ja, restaurant ook, ja. toe? Maar ook rechtstreeks een verkoopland heb ik hier. Ik moet zeggen, het ziet er echt. Ja. Wat is het geheim? Ja, 7 dagen per week, 12 uur per dag hier zijn. Echt hoor? Ja, zo gaat het, ja. En s'avonds tot 11 uur water geven. Ja. Dan moest er toch wel een man met een passie zien, of niet? Ja, dat ben ik ook, absoluut. Ja. Anders kan ze er niet volhouden, inderdaad. En, Wat ben je eerst geweest? ik ben juist militair geweest en daar ben ik nogal ziek van teruggekomen. En daardoor ben ik ook in dat proces terechtgekomen en terug dan bij Lokentuin terecht ben gekomen. Ben je veteraan of zo? Ja. Waar is je gezeten? In Irak en Afghanistan. Afghanistan wel minder. En daar ben ik wel van een padje van geweest, ja. Echt het dieptepunt van mijn leven met bereiken. En hoe lang is dat nou geleden dan? Dat is 2007. Dus dat is 10 jaar geleden? Ja, en dan heb ik 5 jaar behandeling gehad. Is dat nog altijd moeilijk voor dich om erover te praten? Of? Gaat makkelijker wel. Maar hier ving me rust in en omdat ik dit ga doen en de waardering voor kreeg. Want binnenkort is ook weer de Nationale Veteranendag, hè? Ja, klopt, ja. Is dat iets waar je zich toch naartoe? Nee. Want? Waarom niet? Nou, ik heb er niet zoveel met en ik voel me toch een beetje verrooien. Door wie? Door de overheid. En op welke manier voelt ze zich verrooien? Omdat ik dacht echt om die lui te helpen daar, maar dat was gewoon gebruik voor de grondstoffen. Dat gaat het om. Dat gevoel heb ik. Echt hoor? Ja. In Afghanistan? Ja, in Irak. Zeg maar op wat al die landen gemeen met elkaar hebben. Een land wat niks zegt. Nou, ik heb dat ook wel eens gehoord, dat de inval in Irak ook vooral was vanwege ook de oliereserves en zo door. En Afghanistan is ook rijk aan olie, goud, opium.
En daar zit ze dan als militair zit ze ertussen. Nou ja, kijk, die gevuld, aan de ene kant leek het of ze die lui helpt, van de andere kant hebben ze ook het gevuld dat het er eigenlijk niet in draait. Dat is jammer moeilijk uit te leggen. Achteraf kwam dat besef eigenlijk pas en toen ben ik er eigenlijk in gaan verdiepen en toen komt er eigenlijk achter wat toch eigenlijk in rijdt. Hoe waren ze toch ter plekke in Irak en in Afghanistan? Vult ze zich überhaupt wel welkom door? Ik vond de Irakezen, die waren het arroganter, maar de Afghanen waren wel heel open. En als ze gaat rijden, dan deelden ze het met zich, precies, ja, als ze thee of brood. Nou, ik vond het wel een sterk volk. En de hoofd gaan antwoorden geven als ze niet wil, zuur. Of als het te moeilijk wordt. Maar waarom, wat hebben die twee tours, of wie noemt ze dat, die twee periodes dat ze doorgeweest, wat hebben die met gedaan waardoor ze zo lang hebben moeten knokken om weer een beetje terug te komen op hun been? Ja, kreeg extremere standpunten, waardoor ik steeds vervreemder raakte van de omgeving. Zeg maar vrienden en zo, iedereen raakte een beetje kwijt. Maar dat was door nul, hè? Toen ze weer terug was. Ja, toen heb ik op mij gedacht eigenlijk. Toen merkte ik eigenlijk toch mijn gans, ja, een beetje in de identiteitscrisis. Dus ik kwam eigenlijk terecht voor me niet meer echt Nederlander. Ja, standpunten die anderen niet begrepen. Ik maakte me erg boos. Toen mijn zoontje wordt geboren, hij lag op sterven, ja, hij moest vechten voor zijn leven. Toen voelde ik eigenlijk niks. Ik geen gevoel. Toen word ik ook heel agressief en ja, toen ging mijn vrouw heeft er wel onder de lei gehad. Ja. Dat ze het gezag noemde, was ze echt hulp gaan zoeken. En ja, dat is wel goed opgepakt. Is dat ook goed gepakt vanuit Defensie? Ja, vind ik wel. Ja? Ja, dat is wel echt, ja. Dus het is niet zo dat ze dich verrooien vuls vanwege het feit dat ze dich niet goed hulp gegooid hebben? Nee, dat hebben ze wel. Nee, want dat is wel belangrijk, hè? Ja, want dat huurt ze ook wel eens dat veteranen tussen het wal en het schip tussen wal en terecht zien gekomen. Zo, ja. Maar in dit geval ben ze goed begeleid. Ja, dat is wel een stuk verbeterd, ja. Ja, dat wil ze natuurlijk al, als ze dan verzoek krijgen, wil ze een beetje verhoord of ze crimineel is. Maar ja, er zijn ook lui die er misbruik van maken natuurlijk. Dus in principe is het goed dat ze er alles aan proberen uit te sluiten, dat ze er geen misbruik van die regeling maakt. Maar als ze eenmaal erkenning in hebt, dan wordt ze echt goed geholpen. Ja. Herstig door in Irak of in Afghanistan dingen moeten doen, waar ze speed van is? Speed? Nee, speed niet. Ben ze in gevechtssituaties geweest? Wel zeer bedreigende situaties, ja. Okay. Ja. Hoe is het trouwens met die zoontje? Ja, dat gaat goed. Ja? Ja. Ja, die merkt dat ook wel dat het is natuurlijk. Ze zetten altijd goed op papa nu gaat beter weer door de tuin. Ja, zetten dan een gevaar. Kump ook heen? Ja, wel, ja. Wie oud is ze nu? 6, dus dat is wel echt, ja, dat is wel het voor hem. Ja. Dus dan af en toe zit je samen ook wel eens aan het werk heen? Absoluut. En de best nog altijd met die vrouw samen? Ja. Ja, ik kan het niet begrijpen, maar dat is wel zo, ja. Wat een bijzondere vrouw moet het dan zien. Ja, ze is wel loyaal, ja. Ja. Hé, maar wat geweldig dat ze er weer bovenop is gekomen. Althans, op hoeveel zit ze qua percentage van indien weer zichzelf zien? Nou ja, het blijft nog steeds heel moeilijk. Het is ja, toch gewoon knokken om gewoon vol te houden en positief vooruit te blijven kijken en niet terug te vallen. En, ja. Maar dit heeft ze wel bereikt, hè? Ja, absoluut. Ja, uiteindelijk. Want we hebben elkaar dus een keer al ontmoet. Door wordt ze dus niet de grote baas al. Nee. Hè? Maar dit is gewoon helemaal die eigen ding dus. Klopt, precies. En, de moostuin. Ja. Dus ik hoop dat dat nog eens, ja, als het daar eens een keer radabel wordt en echt ervan kan leven, dan vult het als echt hersteld. Dat streef ik al naar tegen muziek. Hoe ver zit ze door vanaf? Nou ja, dat is moeilijk te zeggen. Dit is niet rendabel te krijgen nog, hè. Dus dat is nog even 10 nodig. Is het dan wel fijn dat we een heel mooi verjaardag hebben? Ja, zeker weten, zeker weten. Dan heb ik dit, anders heb ik dit nooit zo. Ja, dat heb ik veel langer de tijd nodig gehad om het zo te krijgen. Ja. Want ja, als het daarna is, kan ze niet planten.
Dat zijn nog kwetsbare planten, die snekkokommers, Ja, tomaten. het staat er allemaal fantastisch bij. Ja, absoluut. Roetmoes, Ja. wat heeft ze nog meer staan? Sla, verschillende soorten. Ja. Witte kool, broccoli, bloemkool, spitskool, koolrabi, kreeg nog Chinese kool, boerenkool. Is ze dat zelf allemaal bijgebracht? Ja, Of- ik heb daar natuurlijk enige dingen opgestoken, maar ik heb daar veel over gelezen en dat lag me gewoon goed. Ik heb echt geïnvesteerd in de bodem, dat ik daarin geleefd, dat als ze dat herstelt, tot ze goede planten kreeg. Ja, dat heeft het ook goed uitgepakt, moet ik zeggen. En ik zou je bijna zeggen, daar is het frivol gedaan met de cirkel in het Ja. midden. Maar aan de andere kant, ik zie ook wel een beetje militaire precisie erin. Ja. Er best wel investeerd geen netjes zit, hè? Ja. En ook doorgaan, hè, dat gaatje om het af te krijgen. Ik vind het, geweldig. Ja. Ja, ik vind het echt respect dat ze nog zo'n moeilijke periode op zo'n manier Ja. teruggestuiterd is, om het zo maar eens te zeggen. Met hulp van de juiste mensen. Dat het weer goed gaat met die gezinnetje. En dat ze in ieder geval, en dat ze in ieder geval een, dat ze een doel is. Absoluut, Hè? ja. Aan de horizon. Ja, en dat er wel eens positiefs gebeurt, ja, na al die lange tijd. Het geloof er binnen niet meer in, dus... Geloofde of geloof? Ja, geloofde eigenlijk niet meer in dat het nog goed zou komen. Of ja, dat het in ieder geval nog beter kost komen. En nu heb ik het wel geleefd, ja. Goed man. Heel veel succes.